Goedemorgen. Nou, goedemorgen. Helemaal weg. Hoi. Oh. Nou, dat wist wel wat ik altijd gaan heb. Er zijn mensen die zeggen, nou ja, corona stelt niks voor. Ja, dat is praat van het natuurlijk. De hele economie gaat naar de bliksem. Als de staatskas aan leeg is en er moet overal op bezuinigen worden, nou ja, dan zullen we al hier wel, het al hier wel vernemen, dacht ik. Dan verneem ik het echt wel. Ja. Dus het is een tijd van geven en niet van nemen. Ja. Dus ik ga je een lekker stukje zalm voor die. Oeh, heerlijk. Dat mag maar eens even nou proberen. Zullen we dat eens even beziekje? Ah, jongen, dit heeft geen. Oh, Het is iets fijns. Nou, dit is het neusje van een zalm. Dat is het neusje van de zalm. Het randje op het tongen. Ik bedoel, de mensen menen altijd maar als ze voort met het eten al heen. Hey, maar je kunt thuis ook wel lekker eten. En je kan omheen met er ook wel dingen, dan kun je het eten zo ophalen. En dan kun je het thuis ook wel klein meidje. En dan kan het wel volk gezelliger nou wel wezen. Ik vind, er zijn er genoeg mogelijkheden om met de kerstdagen en ook nee om er wat van te meidje. We hoeven net altijd naar een nieuw hotel of een restaurant of zo. Dat hoeft altijd niet. Hey, dus er genoeg mogelijkheden. Nou, en de Vestman komt hier, want daar nou wat was nog meer. Dit eten, dat is om zo goed als wat. Nou, alle mensen die naar RTV NOF zorgen, hey, wens je goede kerstdagen en goed uiteen en begin. Hey, het is alles als overheden vanzelf, protte dingen die het niet kennen, maar ik zou zeggen, ja, hey, je moet hier wat aanpassen in deze omstandigheden en zo, meid je er wat van. Het kent ook weer als een uitdaging zien, als je nergens heen kan, kan je er thuis ook weer wat moois van beziekje te meidje. Hey, met de naaste familie wat. Hey, ik lees mooi met de vriendin onder de kerst bij hem, zei maar. Nou ja, dat vermijd je dus ook wel weg. En zo ben er ook weer een paar dingen, hey, die het net kennen, maar er ook een paar dingen die het bol weg kennen. Dus, meid je er wat van, zou ik zeggen. Ja, visje, goed, Christen, waar stand van? Ja. Wat een gezond. En die makrelen, dan mag die makrelen eens zien. Oh jongen, is net een lust. Spul. Is net een lust. Die hebben we speciaal voor ons binnenkomen. Ja, maar ik zei dat ik eet niks boven makreel, want ik kreeg alle weken een makreel, maar ik zei dan haast wat in de burger, man. Ja. En een lekkere smaak zit er gewoon, jongen. Ja, maar een haast wat, ja? Ja. Ja. Jongens, alsjeblieft. Dankjewel, ja. Nou, de laatste keer. Ik wens je die een goede tijd. Ja, kijk naar mem, goede hierwisseling, goede kriesdagen. Ja? Ja, dankjewel jongen, dat is gelijk. En dan hopen we de andere nee hier weer te zien. Ja, dat hoop je wel. Ja? Hey? Ja. Okay. Nou, het beste. Ja, hoi. Ik Dag, vermijd je wel wat op uw manier, maar ja, er zijn protte mensen die denken daar ook over. En daar kan ik me dan echt wel niet denken als die jong best, wie al jij jong best en als dan net een kant uitkisten. Ja, daar is niet het aan. Maar ja, wat doe je dan? Het leidt er nog één keer zo heen.